Henk van Straten vertelt over de Tweede Wereldoorlog. Nieuwe aanpak Veltum. Het is vandaag 12 december, dit is het Belemaasjournaal. Venray on Ice gaat morgenavond van start op het Schouwburgplein. Om 7 uur zegent deken Harry Smeets de ijsbaan in. Direct na de inzegening verzocht de groep Duketown Twinkle Stars een optreden. Dit zijn meiden die hebben deelgenomen aan de wereldkampioenschappen schoonschaatsen op het ijs. De openingsavond in de après-schaatshut is voor iedereen toegankelijk. De leerlingen van groep 8 van de Vlaswei kregen vanmiddag bijzonder bezoek. Henk van Straten vertelde over zijn leven tijdens de Tweede Wereldoorlog. Henk van Straten is 95 jaar en heeft de oorlog zeer bewust meegemaakt. Hij heeft de liefde in die tijd ondervonden, maar ook gemerkt hoe dichtbij de dood kan zijn. Henk vertelt al zo'n 3 jaar op scholen zijn verhaal. Dit is voor hem een bijzondere, maar soms ook moeilijke ervaring. Het is af en toe is dat voor mij ook emotioneel, want dan ben ik weer terug in die tijd. En, ik denk wel dat ik een goed verhaal aan die kinderen kan vertellen. Ja, want voor deze kinderen is het natuurlijk heel ver van hun bedshow. Waarom vindt u het belangrijk dat ook kinderen hier nog wat van meekrijgen? Ja, ik probeer die kinderen natuurlijk te overtuigen dat oorlog altijd dom is. En ik probeer ze aan het eind van mijn verhaal ook een positief iets mee te geven. En voornamelijk dat ze een nieuwe generatie zijn die een eigen keus hebben. En dat ze over een jaar of 10 zijn deze kinderen kiesgerechtigd. En dan kunnen ze echt een keuze maken. En ook een keuze, oorlog of vrede, liefde of haat. En dat probeer ik over te brengen aan die kinderen. Vol passie beschreef Henk van Straten hoe het leven er in de Tweede Wereldoorlog voor hem uitzag. Van zijn werk als douaneambtenaar tot het zien overlijden van onschuldige mensen. De leerlingen luisterden allemaal aandachtig naar het verhaal en waren dan ook zeer onder de indruk. Ja, heel interessant en sommige verhalen, ja, ik kan me niet voorstellen hoe het is om dat mee te maken. Ja, het klinkt altijd stoer soldaat zijn, dat doet iedere jongen op een jonge leeftijd. Maar als je dan hoort dat je allemaal nog meer gebeurt, ook met zo'n onnodig iemand die dood is gegaan, dan zie je ook de negatieve kanten daarvan. Ik vond het wel interessant en spannend. Ja, wat vond je er zo spannend aan? Van dat heeft meegemaakt dat er allemaal mensen dood werden geschoten. Ik vond het best wel indrukwekkend. En ik vond het wel interessant, want ik ben zelf ook geïnteresseerd in de oorlog. Wat vond je er interessant aan? Zeg maar allemaal wat hij vertelde, wat hij allemaal heeft meegemaakt en zo. En toen hij gevangen is genomen en zo. Dat vond ik ook. Kun je een voorbeeld noemen van wat jij misschien wel het meest interessante vond, wat hij heeft verteld? Dat hij gevangen is genomen door de Duitsers en dat ze hem daarna gewoon vrij lieten. Ja, toch wel het gedicht, dat hadden jullie meegekregen, maar dat was over een kind, terwijl hij van niet precies wist wie het was. Maar die zat ook in een concentratiekamp en dat hadden ze later pas gevonden, dat gedicht. Henk van Straten heeft ook enkele boeken geschreven. Zijn boek De jaren 1937-1945 is onlangs helemaal herschreven van de derde naar de eerste naamval. Dit boek is beschikbaar in de bibliotheek van Venray. Op Nieuwjaarsdag houdt Stichting Cold Turkey voor de 14e keer de Nieuwjaarsduik in de recreatieplas in Kasteelpark Ter Horst in Horst. Aanmelden is weer mogelijk via de vernieuwde website. De Horster Nieuwjaarsduik heeft dit jaar ook weer onderdak gevonden in het Parkhotel. De organisatie heeft naast de traditionele heldenduik ook een randprogramma in elkaar gezet. Aanmelden voor de duik kan via www.coldturkey.nl. Bewoners van de wijk Veltum hebben een website en wijkkrant gerealiseerd. Het initiatief hiervoor gaat ongeveer een jaar terug. De gemeente vroeg de bewoners een nieuw wijkontwikkelingsplan te schrijven. Daarvoor is een wijkplatform gevormd met 7 mensen. Ze willen nu samen met mensen uit de buurt aan de slag gaan met nieuwe ideeën en problemen in de wijk. Veltum is met 4000 inwoners uit alle sociale klassen een zeer diverse wijk. Dit houdt ook in dat één specifieke aanpak vanuit het platform niet toepasbaar is op alle bewoners. Vandaar ook dat we de uitdagingen
de wensen proberen zo klein als mogelijk te maken, die inderdaad echt passen bij een kleiner gedeelte van de wijk. En daarbij ook direct belanghebbenden gaan zoeken, om samen met die mensen, en het kunnen groepjes van straten zijn of groepjes van mensen verdeeld over de wijk, maar wel gericht op één thema, deze mensen bij elkaar te zoeken, die ook allemaal dezelfde belangen en behoeftes hebben, en samen met hen te komen tot maatwerk, wat de leefbaarheid van de wijk moet vergroten. Het wijkplatform hoopt met de nieuwe website en wijkkrant de bewoners dichter bij elkaar te brengen. Maar daarnaast de bewoners ook meer zeggenschap te geven in veranderingen in de wijk. En daar is al mee gestart. Ongeveer een half jaar geleden zijn we gestart met de herinrichting van de Veltemse Kleffen. En de gemeente had daar al een heel uitgewerkt plan voor klaar liggen. Dat plan hebben we samen met de wijkbewoners op een wijkbewonersavond hebben we dat bekeken. En daar kwamen we tot de conclusie dat er wel heel veel parkeerplaatsen en asfalt zou komen. En in samenspraak met de gemeente hebben we dat drastisch terug kunnen brengen. En hebben we met name veel meer bomen en plantsoenen daarvoor in de plaats gekregen. En dat is wel heel erg fijn dat je op die manier invloed hebt op een mooiere en ook, dat was voor de Veltemse Kleffen wel van belang, een veel veiligere weg, omdat er ook heel veel schoolgaande jeugd overheen fietst en loopt. De website gaat aankomend weekend online. Volgende week krijgen inwoners van Veltem de wijkkrant in de brievenbus. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Morgenavond is het laatste journaal van dit jaar. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrij helder. Bij een zwakke wind koelt het af tot beneden 0. Morgen overdag is het droog en geruime tijd vrij zonnig. De temperatuur komt 's middags uit op zo'n 5 graden. Bedankt voor het kijken, ik wens u een fijne avond en graag tot ziens.